Selectie Curaçao begint aan voorbereiding WK. Dat gebeurt in Noordwijk, bij Huis ter Duin. Daar zijn de spelers bijeengekomen. Dat gebeurde Nederlandse tijd vanochtend. Het was natuurlijk voor fans, voor de pers, een mooie gelegenheid om het team daar te zien. Ze verblijven in het Grand Hotel Huis ter Duin. Er zullen interviewsessies plaatsvinden op de Blue Carpet. Want ook daar is natuurlijk de Blue Wave heel groot. Er wordt vanavond voor het eerst getraind. Dan zal er de komende dagen vaker worden getraind. Ochtendtrainingen zijn gesloten voor het publiek, maar middagtrainingen kunnen wel bekeken worden. Ook is er een clinic en een meet and greet op 27 mei. En op 28 mei vertrekt het Curaçaose elftal naar Schotland. Daar zal dan ook weer worden getraind. En op 30 mei speelt Curaçao in Camden Town in Schotland, in Hampden Park tegen Schotland ter voorbereiding op het WK.